Goeie. Goeie. Wat ben je ook man? Ik ben even mijn paard aan het repareren, want het paard had weer eventjes wat kapot gemaakt nog. Aha. Zodoende. Aha. En dan moet er weer even een nieuw boutje in. En nou ja, dat ben ik even aan het doen. Dus de paard had het parasol kapot gemaakt? Nee, de waterbak, daar moet je maar even komen kijken. Oh. Dus ik heb hier een paar paardjes staan. Maar dan had hij de boutjes eruit getrokken. Nee jongen, een aparte achtertuin. Ja, mooi hè? Ja. Ja, dat is... ja, toen ik het kocht, joh, toen was er hier een grote berg stront. Want die man die hiervoor woonde, die had ook paarden. En die had hier een hele berg stront. Dat heb ik allemaal weggehaald. Grond schoongemaakt, betegeld en nou, daar konden mijn eigen paarden staan. En dan hebben we nog wat vogels zitten. En nou, ik heb 3 grijze roodstaarten en die praten Fries. Oh. Ja. Die zeggen bijvoorbeeld, nou ja, wat Piet Paulusma zegt nou. Otmorn en zo, weet je wel. Ja, er komt andere spul thuis. En joh, dan wel vaker wat mensen langs, die komen dan op een hinderstelling. Ja. Ja, dat is hartstikke leuk. En wie is dat? Dat is mijn kleinzoon. Aha. En die zit ook wel eens op die bruine nou, dat vindt hij ook leuk. Dus het is wel een gezellige boel hier. Het is hier hartstikke gezellig. Iedereen doet hier mee. Nou, er komen ook wel eens meisjes van de Ginten, die rijden ook rijden en zo. En, ja. Het moet een beetje gezellig zijn, vind ik al. Kijk, een pretpark hier. Ja, mooi hè? Zo hoort het ook. Nou, het moet, iedereen moet blij wezen en gezond en dan is het klaar dan. Wij zijn de Famkes uit de Westpol. En in oktober, november of zo zitten we een keer in de kroeg. Ilse die begon over haar man. Haar man is slim ziek geweest. Ik geloof dat er nou het gaat beter is. Ja. Hij heeft kanker gehad. En hij gaat de Alpe d'Huez beklimmen. Alpe d'Huez. En dat heet Alpe d'Huez, dat project. En of we hebben voor iets dwan wonen. Toen wie ik even naar de wc gelopen. Ja, ik wie even en ik kom terug. En toen hingen ze het idee kalender. Nou, en het weer is nog heel driest, want toen moesten we alle keer in ons nekkie. Want het is morgen te horen. Maar toen dachten we, er zit echt niemand op te wachten. Nee? Nee. Dus toen hebben we het even wat doorzien gepakt en hebben zijn. We doen iets, maar alle mensen uit het dorp, iedereen die we kennen. En we gaan 12 foto's maken. I love my calendar girl. Yeah, sweet calendar girl. I love my calendar girl. Each and every day of the year. January, you start the year off fine. February, you're my little Valentine. I'm gonna march you down the aisle. You're the Easter bunny when you smile. Yeah, the heart's in the world. I love my little calendar girl every day. Wat is het plan, Frali? Nou, zij ben gewoon een zure boel en we komen er net tussendoor. Sorry. Ze ben wat hardnekkig in hun spul. Ja, komt wel goed? Ja. Oké. Maar we laten ze gaan. Op het moment dat wij denken, we hebben een mooi fotomoment, dan brengen we in. Dan spring je maar in. Ja. Je moet gewoon naast deze baan terroriseren, dat deze mensen gewoon Ja, normaal we hebben bezig hier een binnen. baantje nodig. Ja, dan gaan wij met een skipjebal ertussen terug. Oké. Wat vind je ervan, al die vrouwen op een Söderboel? Hartstikke mooi. Ja, die meisjes krijgen gezellig. Tja, wij zijn een beetje aan de blauwe kant, maar die vrouwen die erop oorlog toch in en dat gaat altijd goed. Dat zijn wel een protte leven, hè? Nee, het ben geen probleem, maar het is gezellig. Nee, een protte leven, hè ze. Ja, protte leven, dat ben we wend. Daarvoor ben ik vrouwelijk. Prachtig mooi. Ja? Ja, dat was door. Dat door. Gezellig. Kom je al elke keer wel? Jazeker.
Qua kleur. En mensen zien de kleur wel. Ook qua zwaarte. Kom maar. Die is zwaarder. Dat kan wel. Ja, zeker. Dus vooral je hem leren heel wat op bal. Ja, zeker. Er is heel wat te leren over ballen. Daar zijn we wel achter. Ja, er is heel wat te leren nog over ballen. Nou, hier I love my little calendar girl every day of the year. Oei, Hoi, wat ben je aan dan? schepen. Hoe is dit gebeurd? Nou, je met een funderingje, hè? Waarvoor? En van morgen. Hoezo? Nou, dan kun je weer een beschut zetten, hè? Hey, ik ga les van lui die al het hier moet komen. Zo is het. Ik heb een mooie piratenvlag. Ja, van de band, hè? Ik heb jouw band. Fjouwer. Een tweeling en 2 jongens. Oké. En die twaalling, dat is... Dat is een jonkje en een famke. Dus dat is wonder ook door, denk ik. Nou, valt op mij. Ja. Ik heb er geen rook ervan. Nee. Nee. De vrouw wat meer, maar... Nou, ik heb er hier en ik heb als moeder ook, maar hoe heb je dat dan? Nou, ik heb net rook. De vrouw heeft rook. Zie, ik ben aan het werk en de vrouw is thuis. Ze hebben dat wat verdeeld. Ja. Dat is zodoende.